hallo, goed dat je er bent. Hierbij nog eventjes het laatste stukje uitleg van paragraaf 1 over het verdrag van Versailles. Dan hebben we de hele Eerste Wereldoorlog behandeld. En zijn we eigenlijk ook al begonnen zo'n beetje met de Tweede Wereldoorlog. Dus we maken grote stappen. Dit is extra belangrijk om dit goed door te nemen. Ook op Google Classroom komt hier wat extra materiaal over. Kijk dat ook even. Het is ook gewoon leuk om te kijken wat er op Google Classroom staat. Dus nou, hier begint de uitleg. Dag! We gaan het nu hebben over de Vrede van Versailles. Dat is eigenlijk het einde van de Eerste Wereldoorlog. We hebben het er eerder over gehad hoe verschrikkelijk zwaar die Eerste Wereldoorlog is geweest. En hoeveel mannen daaronder hebben geleden onder die oorlog. En we hebben het erover gehad dat in 1917 de Verenigde Staten mee gaat doen. Waardoor de Duitsers het steeds moeilijker krijgen in deze oorlog. Uiteindelijk moeten de Duitsers eigenlijk overgeven. De vrede met de Russen, zoals hier staat, had er niet voor gezorgd dat de Duitsers konden winnen aan het Westen. De Amerikanen kwamen erbij en na 4 jaar is het voorbij voor Duitsland. In Duitsland is er eigenlijk zo goed als een hongersnood, breekt de revolutie uit in Duitsland. Dus de Duitse regering kan niet anders dan overgeven. En dat gebeurt op 11 november 1918 om 11 uur. Dus op de dag dat wij Sint Maarten vieren en met een lampionnetje langs de deuren gaan. Nou, dat doe jij zelf vast natuurlijk al lang niet meer. Maar op die dag zijn dus de landen om ons heen de verschrikkelijke grote oorlog aan het herdenken. Dus België, Frankrijk, Duitsland, Groot-Brittannië. Die herdenken dan dus allemaal de grote oorlog op dat moment. En de Duitsers zijn dus de verliezers, want die hebben de oorlog verloren. Ook al hebben ze nog geen dag op hun eigen grondgebied gevochten. Het is altijd op het grondgebied van de Fransen en de Belgen geweest. En er moeten dus onderhandelingen gevoerd worden. En dat gebeurt in het paleis van Versailles. Weet je nog dat de Duitse keizer daar gekroond was? Nou, ze hebben dus speciaal deze plek weer uitgekozen. Ze hebben de Fransen gekozen. Die zeggen, hé, maar vorige keer hebben jullie ons daar vernederd. Nu gaan wij in ons koninklijk paleis, gaan wij jullie eens eventjes vernederen. Dus daar komt dan het verdrag van Versailles. Dat is in 1919 dat die onderhandelingen plaatsvinden. Nou, welke landen zijn daar dan bij? Je ziet hier 4 mannen zie je staan. Dat gaat dan om de Engelse Lloyd George, de Fransman Clemenceau. Dat is deze man hier die in het midden trots daar staat. Wilson, dat is de man die hiernaast staat, deze lange Amerikaan. En Orlando, dat is een van deze 2 mannen. Ik weet nooit zo goed welke van de 2 dat is. En Duitsland mag niet meepraten, ook al gaat het wel over hun lot. Ja, zou je kunnen denken, ja, dat is toch logisch. Iemand die voor de rechter staat voor moord, die mag ook niet meedenken over zijn eigen straf. Maar het voelt toch wel raar voor de Duitsers dat zij dus helemaal niet eens mogen meepraten over wat er met hun land gaat gebeuren. En Rusland, dat wordt gewoon helemaal niet uitgenodigd. Rusland heeft 3 jaar lang gevochten tegen de Duitsers. En het laatste jaar dus zijn ze gestopt met vechten. En om die reden worden zij dus niet uitgenodigd. Nou, de Verenigde Staten zijn van mening van Duitsland moet gestraft worden voor deze oorlog. Maar niet te zwaar. Duitsland is een belangrijke handelspartner. En als je een nieuwe oorlog wil voorkomen, moet je de Duitsers goed behandelen. Dan moet je de wereld veiliger maken. Groot-Brittannië zegt ook, hé, we moeten de Duitsers niet te zwaar straffen. Ook voor Groot-Brittannië is Duitsland een belangrijke handelspartner. Ze kunnen er geld aan verdienen. En je kan niet al te vriendelijk tegen de Duitsers zijn, want de Britten zitten vol met wraak ten opzichte van de Duitsers. Dus we moeten wel een beetje duidelijk en streng overkomen. De Fransen daarentegen, die zeggen we moeten de Duitsers super zwaar straffen, zo zwaar als het maar kan. En we moeten Duitsland economisch kapot maken, economisch verzwakken, want dat zorgt ervoor dat de Duitsers nooit meer een concurrent kunnen zijn voor Frankrijk. En we moeten dus ook Duitsland militair verzwakken, zodat ze nooit meer een bedreiging kunnen zijn voor Frankrijk met het leger. En we moeten gebieden die Duitsland in het verleden veroverd heeft, die moeten we terugpakken. Dus het gebied Elsass-Lotharingen, zoals de Duitsers dat noemden,
Dat willen ze terug hebben. En de Fransen noemden dat gelijk Alsace-Lorraine. Precies hetzelfde gebied, alleen het ene moment hoort het bij Duitsland en het andere moment hoort het bij Frankrijk. Nou, uiteindelijk wordt dat in een groot boek opgeschreven. Duitsland moet veel grondgebied afstaan. Dat is ongeveer 10% van het land gaat naar andere landen toe. Dat lijkt misschien niet zoveel, 10%, maar het gaat om gigantische gebieden die ze kwijtraakten. Duitsland moet zijn kolonies afstaan. Duitsland had niet zo heel veel kolonies, maar de Fransen en de Britten die willen dat wel graag hebben. Duitsland mag geen leger meer hebben van groter dan 100.000 man. Nou, denk je nou, 100.000 man, dat is nog best wel wat. Maar niet voor zo'n groot land als Duitsland. Niet voor die tijd. In die tijd waren legers vele malen groter. Een leger van 100.000 man moet je eigenlijk een beetje vergelijken met dat er politieagenten rondlopen. En, heel belangrijk, Duitsland moet herstelbetalingen doen aan voornamelijk Frankrijk. Want Frankrijk was het slachtoffer van de oorlog. Dus er moet veel geld naar Frankrijk. Ja, dat is wel een beetje wrang voor de Belgen. Want er is ook verschrikkelijk gevochten op Belgisch grondgebied. De Belgen zitten niet eens aan de onderhandelingstafel. Terwijl hun land voor een groot deel overhoop geknald is. Ze wilden niet eens met die oorlog te maken hebben. De Fransen wilden wel vechten, maar de Belgen niet. Maar de Belgen worden dus niet in deze onderhandelingen meegenomen. Duitsland mag geen groot oorlogsschepen meer hebben. Dus ze mogen alleen nog maar kleine bootjes hebben, zodat ze geen bedreiging meer zijn voor de Britten. Duitsland mag geen luchtmacht meer hebben. Duitsland moet Polen doorgang geven naar de Oostzee. Het land Polen lag nog niet aan de zee, dus dat moet voor gezorgd worden. Dus daar gaat gewoon een stuk Duitsland gaat naar Polen. En de grens tussen Frankrijk en Duitsland, dat wordt gedemilitariseerd. Betekent eigenlijk, er mogen geen soldaten komen. Zowel van Fransen als van Duitsers niet, maar in de praktijk betekende dat er alleen geen Duitse soldaten mochten komen. Voor de rest Franse soldaten wel, die stonden gewoon op die grens zo'n beetje. Nou ja, en moet je even kijken naar deze kaart. Je ziet in het paars zoals Duitsland in 1871 was. En met die rode lijn zie je dus wat er allemaal. Dat is dan de nieuwe grens. Dus dan zie je heel duidelijk wat er allemaal af is gegaan. Nou, hier bij Schleswig-Holstein, dus tegen Denemarken af. Daar is een heel stuk wat richting de Denen gaat. In de buurt van Nederland gaan er dus ook stukken van af. Dus vlak onder de Nederlandse grens. Maar dit is natuurlijk het meest opvallende. Hè? Dus Duitsland, er komt gewoon dit stuk gaat naar Polen. En er zit dus nog een los stukje Duitsland. Er afgehakt is door dat Polen dus een toegang naar de zee gegeven is. Dus dat is echt een rare situatie. Er is echt heel veel Duitsers die dus in Duitsland woonden, wonen nu ineens niet meer in Duitsland. Die wonen zomaar in een ander land. Dat is gek. Nou, uiteindelijk wordt die vrede op 28 juni 1919 wordt die ondertekend. En je ziet hier op de achtergrond zie je de grote leiders zitten. En hier op de voorgrond zit de Duitse gezant. Die moet dat tekenen. En je ziet iedereen een beetje op hem neerkijken. Want die man die kon daar niet mee akkoord gaan. Maar hij moet wel. Want anders dan wordt er gewoon weer gevochten. En Duitsland kon niet meer vechten. In Duitsland is er hele grote onvrede. De Duitsers zijn woedend als ze horen wat er in dat verdrag van Versailles staat. Zij zien dat helemaal niet als een verdrag of als een vrede. Zij zien het als een dictaat. Iets wat hun verteld wordt wat ze moeten doen. Iets waar ze dus niets tegen in kunnen brengen. Heel veel Duitsers willen zo snel mogelijk van dat verdrag af. Nou, en er zijn nogal het gevolgen van de wapenstilstand en van de vrede. Het land Duitsland, dat wordt opgeheven. De Duitse keizer is gevlucht. En het wordt een republiek, dus een land zonder koning of keizer. En dat land heet dan voortaan de Republiek van Weimar. En er komen veel nieuwe landen in Europa, bijvoorbeeld Polen en Joegoslavië. En de Verenigde Staten die zeggen eigenlijk van, hey Europa, wij hebben jullie verschrikkelijk geholpen. Er zijn heel veel Amerikaanse mannen overleden. Nu mogen jullie het eventjes lekker zelf gaan opknappen. Zij trekken zich helemaal terug en gaan zich alleen nog maar op hun eigen land richten. Nou, moet je eens naar de kaart van Europa kijken, hoe erg dat veranderd is. Dus hier heb je Duitsland liggen. Kijk naar Oostenrijk-Hongarije, dat hele grote gebied. Hier het Ottomaanse Rijk, heel groot rijk.
dat wordt totaal overhoop gegooid. Duitsland valt voor een groot gedeelte uit elkaar. Komen hier nieuwe landen. Tsjechoslowakije, Hongarije, Roemenië, Bulgarije, Joegoslavië, Albanië. Griekenland heeft een andere grens gekregen. Turkije is totaal van de grens veranderd. Hier in het Midden-Oosten zijn heel veel nieuwe landen ontstaan. De enige grote wijziging hier is dat Frankrijk heeft een heel groot gebied er nog even bij gepakt. Dus een heel groot stuk woestijn wat hieronder ligt. Maar de kaart is dus echt gigantisch veranderd. Nou, er zijn nog meer gevolgen. Want je ziet hier bij deze afbeelding zie je het verdrag van Versailles. En wie komt er uit het verdrag van Versailles gekropen? Nou, dat lijkt wel iemand die op... hij lijkt heel veel op Adolf Hitler, ik moet hem ook voorstellen. Met een Duitse punthelm op. Met daar opgeschreven de Hitlerpartij. Hitler die speelt in op de onvrede over het verdrag. Mensen zijn woedend en hij... Dat is makkelijk scoren, want hij heeft ook een ekel aan het verdrag. En uiteindelijk is de Tweede Wereldoorlog ook een gevolg van het verdrag van Versailles. Want Hitler doet er alles aan om dat verdrag de nek om te draaien. Dat lukt hem ook, maar dat is dan wel. Ik heb erg mijn best gedaan om er zo snel mogelijk doorheen te gaan. Als je er meer over wil weten, kijk dan op Google Classroom of vraag nog eventjes wat aan je docenten over. En dan hoop ik dat paragraaf 1 zo duidelijk is. En dan gaan we volgende les verder met paragraaf 2. Dag!